welkom terug. Welkom terug. Bedankt voor de likes, de shares en bedankt voor de comments. Ik vond het heel leuk. Ik vind dat dus deze manier zoveel mensen het snappen, de energies en de elementen en alles. En bedankt voor de comments dat iedereen vond het leuk en snap het. Gefeliciteerd met iedereen die zal zijn verjaardag vieren in deze week vanaf de 11 van april tot en met de 17e. Het is de tweede week in april van 2016 en we gaan beginnen. Het is de week van de Duivel, maar het is oké. Voor de mensen, niet vergeten, de Duivel heeft de element of de fire element. En wij zijn nu in de Zodiac of de fire energy. Dus de Duivel is hier om de mensen te helpen die zijn rammen. Als je bent een ram, die Duivel is hier om jou te helpen. Het is zo fantastisch. Dus je hebt niks mee om te maken. Voor de rest van de mensen, let me hierop, omdat als hij binnenkomt, dan het wordt een week voor jou van obstakel. Mensen vibrate op een low energy. En mensen die hebben een achtergedachte en de achtergedachte mensen en die vibrate niet op een higher vibration. Die hebben totaal onder intenser dan wat je verwacht en zo. Dus pas hierop. En dit gaat voor de mensen die zijn de luchtmensen. En deze zijn de luchtmensen zijn die Aquarians, die watermensen, de tweelingmensen en de weeskalmensen. Oké? Pas hier, let hierop. Voor de watermensen in deze week, let maar hierop, maar je hoeft geen zorgen om te maken. Waarom? Omdat daar zijn 1, 2, 3 dagen, dat zijn de waterelementen. Dus je balanceert de energie van jullie, oké? Omdat je bent in de Zodiac of een fire element. Oké? April, de eerste half van april. Het is altijd de tijd of de fire element. En deze zijn de rammensen. Oké? Voor de mensen die houden van de engel, dus is Archangel Jovial. Dus als je bent een ram, het is een goede engel om te gebruiken. Dit is Archangel Jovial. Zij genezen de crown chakra. En ook ze helpen je om je ego even weg te werken. Oké? Omdat de ego kan ook de slechte engel, zeg maar zo, op je schouder. Oké? En ja, dus voor de mensen die werken met energie, dat is Archangel Jovial. We gaan even verder in de lezen. We gaan beginnen op maandag 11 april. De Duivel komt ook terug, omdat hij, het is de week van de Duivel. De Duivel is een fire sign. En wanneer de Duivel komt op, niet vergeten, het is mensen die vibrate op een low energy vibration. Voor de mensen die zijn jarig vandaag, het is fantastisch. De Duivel is hier om je te helpen. Het is een week van de fire energy. En jij bent ook een fire sign. Dus hij is hier om jou om te helpen. Voor de rest van de fire sign, let op. Maar hij zal niet veel doen. En de rest van de fire sign, dat zijn de leeuw en de boodschatten. Maar de Duivel is jullie tekening en jullie sign. Dus maak geen zorgen hierom, vanwege doordat hij helpt je.
Voor de rest van de sign van de mensen van de aarde, let maar hier op. Van de mensen van de luchtsign, let maar hier op. De aarde mensen zijn de ster, de maag en de steenbok. Let maar hier op. Pas op voor deze mannen. Voor de watersign, je hebt niet zoveel zorgen hierom. Oké? Als we gaan even verder op dinsdag, de 12 van april 2016, we hebben de toren. En als de toren komt op, ja, het is zoiets als alles stort in elkaar, oké? Maar voor de fire element mensen, dat zijn de ramen. En de ramen zijn jaardag in deze tijd. En als is je verjaardag, dat klopt, als je bent jaardag op deze dagen, je gaat gewoon jezelf verlossen van veel dingen. Dus heel veel situaties in je leven ga je jezelf gewoon hier verlossen. Je gaat jezelf verlossen. Morgen voel je iemand echt anders uit. Omdat je gaat jezelf verlossen van een situatie of iemand of wat in je leven. Oké, dat is voor de mensen die zijn jarig vandaag. Voor de rest van de vuurelement mensen, dat zijn de leeuw en de boodschatten. In deze week ga je jezelf verlossen van een situatie. Of van iemand, of van een plaats, of whatever. Maar verwacht de onverwacht. Oké? Je gaat jezelf reinigen. Je gaat jezelf verlossen van mensen en verlossen van situatie. Oké? Voor de aarde mensen verwacht iets onverwacht. De aarde mensen zijn de ster, de maagd en de steenbok. Voor de luchtmensen, deze zijn de waterman, de tweelings en de weegschaal. Verwacht de onverwacht, oké? Ja, is het dat voor jullie? Het is echt een onverwacht. Ja, je krijgt echt iets onverwacht. Ja, het is geen goede energie voor jullie. Ja, sorry, maar ik kan niks anders doen. Omdat, ja, jullie zijn in de Zodiac van de vuur. En ja, en als deze vuur de toren komt op, ja, de luchtmensen moeten let op, omdat iets gebeurt. Ja, sorry. Op woensdag 13 April 2016, de star comes up. En dat heb ik tegen de luchtmensen gezegd. Want de ster is je wensen en dromen. Magic solutions, de situatie dat zit in je leven, komt ook op. Oké? En de luchtmensen zijn nogmaals de waterman, de tweeling en de weegschaal. En jullie bracht gewoon geluk voor de vuurmensen op deze dag. Dus vandaag ben je jaardag en je bent een ram. Mag een tekenen of schrijf iets op wat je wil voor je volgende verjaardag. Omdat je wens en je droom komt uit. Omdat de luchtelement is hier om jou wat je wil gaan krijgen. Samen met de duivel in een week van de duivel, which is een vuurelement. Dus je wens en droom komt uit als je bent jaardag vandaag. Oké? Voor de rest van de luchtmensen op deze dag, het is een goed dag, maak geen zorgen. De toren was daar de eerste dag en daarna komt een water. Dus je zit tussen de vuur en water. En je bent lucht. Oké, mensen, kan ik anders uitleggen. Dus wees voorzichtig
voor de luchtmensen. Wees heel voorzichtig op deze dag, oké? Voor de aardemensen, dat is de ster, de maag en de steenbokmensen. Je hebt niks om... ja, je hoeft geen zorgen te maken, oké? Je hoeft absoluut geen zorgen te maken. Maar, en voor de rest van de vuurmensen, het is fantastisch. Ja, je maakt geen zorgen omdat een situatie in je leven wordt opgelost. Weet je, het wordt opgelost en je wordt daaruit gehaald. Ik ga even verder en ik ga naar donderdag 14 april 2016. En als je bent jaardag vandaag, je krijgt een beetje emotional, maar waarom? Omdat het is je verjaardag en je begint de week, de duivel is hier om je te helpen, oké? Maar op deze dagen zit gewoon de energie van het water boven jou. Dus je wordt een beetje emotie. Emotie komt boven en de emotie dat boven komen, dat komt van wekens doordat je bent een beetje emotional. Van wekens door je weet niet wat moet je gaan doen en zo. Ik kan ook dat, ja, je hebt het moeilijk. Ja, dus als je bij jaardag vandaag, je wordt een beetje emotion, maar en daar is een beetje, ja, de gevoel van, ja, ik heb geen zin hierin en zo. Maar maak geen zorgen, want morgen voel je veel beter. Ja? Voor de water zijn, de watermensen, dat zijn de kreef, de vis en de schorpioenen. Je hoeft geen zorgen te maken. En ook niet voor de aardemensen. Het is best wel goed. Maar voor de aardemensen, je intuïtie is al heel hoog. En voor de watermensen ook. Oké? We gaan even verder. En vrijdag 15 april 2016 is een fantastische dag. Gefeliciteerd met je verjaardag. Geniet van je verjaardag, omdat je krijgt nieuwe energie, nieuwe vibration. Oké, het probleem, de enige dingen wat ik moet zeggen is dat je zit tussen twee waterenergie, maar op je verjaardag, het is gewoon fantastisch. Oké, morgen misschien is het niet goed, maar als je bent verjaardag vandaag, dan is het goed, omdat de duivel is hier om je echt te helpen. De toren is hier om je echt om te helpen. En de zon komt uit op je verjaardag. En het wordt een fantastische dag voor jou. Voor al de rest van de vuurmensen, je hebt hier geen problemen. Het wordt een goede dag. Voor de watermensen ook, omdat je zit tussen twee water. Dus voor de watermensen, het is een goed dag, omdat je wordt gebalanced. Voor de luchtmensen hebben een beetje problemen, omdat je bent in de Zodiac energy van de vuur. En het is een week van de vuur, dus dat is dubbel op voor jou, oké? Dus let maar hierop. We gaan even verder en we gaan naar zaterdag 16 april 2016. En 16 april 2016, nou, ik weet niet wie wordt jarig op deze dag, maar het is een fantastische dag, liefheid. 16, 4, 16. Oké. Oké. Ten eerste krijg je goede nieuws op de dag. Een perfect dag. Schrijf me gewoon 5 vragen op voor een wens. 5 dingen dat je wilt bereiken voor je volgende verjaardag. Want het wordt fantastisch, meisje of jongetje of mevrouw of meneer.
Gefeliciteerd, dit is een fantastische dag voor jou. 1 plus 6 is 7. 7 is victory and triumph and success. En je gaat even uit whatever situatie zat je in. Het is een fantastische dag voor jou. Oh, gefeliciteerd. Hey, ik ga even verder. Voor de aardemensen, geen problemen. En niet vergeten, de aardemensen zijn de steenbok en de maag en de stier. En voor de luchtmensen, oké. Wees voorzichtig, wees echt voorzichtig. Dat is voor de watermensen, de tweelingmensen en de weeskaal. Wees voorzichtig op deze dag, oké? Maar voor de watermensen, de vissen, de kurf en de schorpioenen, het is een goede dag voor jou, oké? Ah, fantastisch. Fantastisch. We gaan even verder naar zondag 17, 2016. En gefeliciteerd als je verjaardag is een wonderful, fantastisch. Je kan nooit meer vragen voor een betere dag dan dit. De jaarkaart op je verjaardag. Nou mag, schrijf 3 wensen op en geloof me, je gaat morgen goed voelen omdat je begint. Je hebt de eind van de situatie, de eind van de oude jaar. En je gaat een nieuwe jaar beginnen. Want het is je verjaardag. En wanneer de world card komt uit, dat betekent dat je heeft. En kijk, iedereen heeft een bepaalde contract in je leven met wat en met iets. En zo het says, je bent 29, je gaat 30 worden. Dat betekent dat je wordt volwassene. Oké? En wat gebeurt hier? Iedere keer de world card komt op iemands verjaardag. Dat betekent dat die hebben iets afgesloten. Dat betekent dat je hebt gekomen op een punt dat een deel en situatie in je leven plus is je verjaardag. It's een journey, een looptijd voor jezelf. Misschien zit je met jezelf om te verbeteren. En je wordt ouder en je begint dingen anders om te zien. Zo is een fantastische dag als je bent jarig op deze dag. Het is gewoon een fantastische dag. The world is een earth element en jij bent een vuur element. So this is fantastisch omdat ze komen jou om te helpen met energy vibration. Omdat ze helpen je out of a situatie, snap je? En dat situatie, je laat die jaar achter en je gaat een nieuwe jaar beginnen. En voor de mensen die gaat vanaf 19 naar 20 en van de mensen van 29 naar 30 en van de mensen als je bent 39 en je wordt 40, dan het is een leven verandering voor jou. En dit is fantastisch omdat de world komt uit vandaag. En dus kun je nooit meer voor iets beters vragen. Dus geniet van je verjaardag. De elementen van de harde zijn hier om je te gronden, omdat je bent een vuurmens. En het komt goed, oké? Een fantastisch jaar voor jou. Morgen voel je beter. Nou, de laatste is de overall team. Voor iedereen, voor alle ramme mensen die was jaardag in deze weken. Als je bent jaardag van 11 april tot en met 17 april. Je zit jezelf om te veranderen. Wanneer deze kaart komt op, het is de kaart van de hermit. Het is ook een emotiekaart. Het is een waterkaart. En wanneer dit komt op, want het is de overall team voor de week, dat betekent dat veel van de ramme mensen zit zichzelf te veranderen en dingen los te laten. Oké? Want je begint de week with the devil. En de duivel is ook een helper voor jou. En daarbij de duivel helpt je om iets af te lossen.
Het is een fantastische week en ik hoop, het is goed. Het was niet een geweldige week, zo het is de week daarvoor. Maar het is een week dat je zit verandering te doen. En het is een week van de duivel, maar de duivel is een fire element. Dat is ook vibraten in de fire zodiac ook. Want de beginning of April is voor de fire mensen en dat zijn voor de ram. Dus de duivel helpt je hier in deze situatie. Nou, ik zie je wel in het tweede deel. De derde ogen chakra. Dit is de chakra van de week 15, 2016. En we gaan gebruiken de chakra, de ogenchakra. We gaan echt de ogenchakra daar aan de ogenchakra gaan werken in deze week. Als je bent hier niet klaar om je derde ogenchakra te openen, doe maar niet. Oké? Want ik wil niet zeggen dat jullie zeggen, ja, ik moet mijn derde ogenchakra gaan openen. En nou heb ik het gedaan en nou, ik word helemaal gek van wat ik zie. Nee, doe maar niet. Oké? Wanneer je bent daar klaar voor en wanneer de universe vindt dat het is tijd dat je derde ogenchakra is en wanneer de universe denkt dat het is tijd, dan krijg je het vanzelf dat het is tijd en je doet het. Maar ik ga gewoon advies geven, je hoeft het niet te nemen. Oké? We gaan even verder en ik ga werken met de kleur deze week. En we gaan beginnen met de rood kleur, dat is de nummer 6 kaart. En het zegt materialistic and spiritual prosperity. Wat dat betekent is dat wat je wil in het materialistic wereld, kom naar je toe. Oké? Dus de hele jaar is een jaar van kamerclearing. Dus dingen gaat weghalen en dan de juiste doel voor je leven op het harde komt binnen. En door dat komt ook materialistic, dat is finans, weet je, geld, rijkdom, ook mee naar je toe. Oké? Dus hij is best wel leuk. Ja, het is een rare week, maar je krijgt wel wat. Hè? We gaan even verder en dit kleur is de groene kleur. En de groene kleur is de kleur van emotie. En dit zijn ervaring van liefde. Oké? Als die energie wat ik krijg, want ik ben zo benieuwd. En zo het misschien daar is opeens plotseling dood. Zo het gaat echt gebeurd in deze week. Ik kan verloren van iets, verloren van iemand, verloren van gewoon whatever. Maar het is ook met mensen die zitten aan een lower base energy om te werken, want het is een karma hier. Maar doordat, dan heb je zit om na te denken over een mooie tijd wat je vroeger had. En soms blijven zitten in het verleden. En ja, ik weet het, als je zit verdrietig, dan zit je gewoon aan dat persoon na te denken toen de persoon leven. Maar als we daarin blijven hangen, we komen daar nood uit. En dan maken wij niks goed voor onszelf, oké? Dus en blijven in dat cirkel en we gaan round en we komen daar nood uit en we worden meer depressie en wij willen ook gaan kiezen om op te geven, weet je. Dus ik weet dat verdrietig, het is niet makkelijk om verdrietig te werken. Verdrietig kan duurt op de 10 jaar om te werken. Maar in deze tijd, we moeten gewoon denken over de heel leuke tijd dat we hebben meegemaakt met diegene, oké? Voor de mensen die is verdrietig. Ik ga even verder met de blauwe kaart. En de blauwe kaart, het is die communicatie. En je gaat, whatever. Kijk, iets gebeurt in de week dat je gaat gewoon weglopen van. Oké?
Als is emotie, je kan niet weglopen van emotie, maar je probeert jezelf te veranderen op een andere manier om dat verdrietig te vermijden. Oké? Als het je verloren band of er is ruzie of er is conflict of whatever, maar iets dramatisch gaat gebeuren in de week en maak je bos nat, want het is een week van oké? Het is dramatisch, allerlei obstakel, allerlei dingen, oké? Dus houd tijd, maar op eind, je gaat daar weglopen van, oké? Je gaat daar gewoon weglopen van. We gaan even door en de laatste kaart is de Pasen kaart. En dit is de kaart, de nummer 6 kaart en het zegt victory en succes. En dat betekent, ja, weet je hebt het bereikt, je hebt het bereikt. Ja, je bent victorious. Ja, je hebt het bereikt. Dus whatever dat situatie was in je leven. Geloof me. De laatste kaart van de week. Je komt daar wel over. En je komt daar wel over. En je gaat iets voor jezelf bereiken. En ik vraag jullie alsjeblieft, ik weet niet. Het lijkt me dood. Het lijkt me iets groot. Weet je. Ja. Het is een zwaar energie. Maar uiteindelijk. Je gaat daar uit. Oké? Want je loopt weg. De dag daarvoor loop je weg. En de laatste kaart is victorious en succes. En je wordt succesvol, whatever situatie. Dus als je was in de ziekenhuis, opeens je belandt in de ziekenhuis. Op einde, over een maand of 2 weken, dan je gaat daar genezen van. Of als het was een dood of whatever. Je komt daar goed van af. Oké? Ja, sorry voor deze boodschappen, maar ik moet het wel doorgeven. Het is gewoon de energie van de week. En ik moet zeggen, niet alles gaat goed lopen in ons leven. En we moeten gewoon accepteren wat voor energy vibration krijgen wij op een dag en in een week. En het is best wel een zware energie. Oké? En ik moet zeggen, bedankt om je terugkomst. Like en share deze video's.